Yo, Reni. Hey Harry. Het is bijna Sinterklaas, maar momenteel is het tijd van een aflevering. Yeah. Are you ready? Ja. Uit. Boterbreien en green het sies. Welkom bij de eerste podcast in het Fries. En Harry en Reni vertellen over verschillende onderwerpen. Welkom in Stroopmoes, de podcast. Hoi Harry. Al hè? Best? Ja, sorry. Maar dan andersom. Vorige week hadden we een interessante aflevering. Winterdip. Hij ze nog net luisteren, gewoon vooral in luisteren. Oké, kom zo hè. Luisteren is deze nog even niet. Oké. Ik zal even vertellen. Dat vond ik een pittige aflevering. Ja? Ja. Wat dan? Nou, het hakte er meer in dan ik dacht. Meestal kan ik altijd wel heel makkelijk praten over zulke dingen. En dan had het me wel een prut energiekassen. Maar dat zijn nu hier we heel veel positieve reacties. Dus daar... Van de twee luisteraars die we hebben. Nee, Bij doe maar net zo pessimistisch wezen. Even positief denken. Ja. Ja, nee, ik ben echt blij met de reacties al, ja. Dankjewel. Wat zei die memory? Mijn man wie heel trots op me. Ja? Ja. Ja. Oké. En ze herkende het ook al in wel. En ze snapte ook wel dat ik het alsnog wel een beetje moeilijk vond. Maar wel mijn positief uiteindelijk. Ja. Mijn positieve gevoel trots. Ja, ik ben blij dat ik het al even verteld heb. Want ik denk echt wel dat ik ergens wel een prutte mensen door me hulp ga. Of nou ja, dat mensen zich misschien herkennen kennen. En dat het dan wat een meer voorkomend probleem is, zeg maar. Dat mensen denken of weten dat ze dus net alleen nog binnen bij deze probleem. Vind ik wel belangrijk. Want als die al zo feelst, is natuurlijk helemaal veel. Als dan ik nog denk dat ze alleen nog er vast is. En dat is vaak zo, toch? Ja. Ja. Oké. Dit onderwerp. Ja, van deze keer. Vertel. Doe eens de host. We gaan het even haar over de toekomst. Of even op zijn Fries. De toekomst. Het maar correct hoe ze het zeggen was. We zijn net opperfries. Dus we doen gewoon even een beetje wat we zelf willen. Even als disclaimer. Ja. Ik ga nog een disclaimer trouwens. Wat? Nou, net echt een disclaimer. Ik merkte in de vorige aflevering dat we eigenlijk constant maar gewoon beginnen. En dat we in de eerste aflevering u voorstelt. Ja. Misschien dat de leader, dat ik wel een beetje, maar mocht dit nou voor het allereerst luisteren, deze podcast, dat is nou toch van, toekomst, daar heb ik geklikt, dat vind ik interessant. Ik ben Harry Raksma en du bist. Ik ben Reni, af ja. En dit is een podcast die we gaan maken, u zichzelf, in het Fries, omdat we dachten, daar is wel wat ruimte voor. En we leren uzelf, terwijl we een podcast meidje, hoe we een podcast meidje. Ja, en we leren ook wel beter kennen. Ja. En wie maakt je dingen bespreekbaar, wat misschien dan net bespreekbaar is. Wat we wel bespreekbaar willen willen. En dit brengt nog naar je gesprekken naar boven. Want bijvoorbeeld bij ons in de vriendengroep, we hebben een prutte die erover beginnen, Sinus. Die werd er wie dus eigenlijk hele interessante gesprekken ha. Omdat ze graag even waarom komen willen op het wie wanneer zijn ha, zeg maar. Ja. Vind ik wel leuk. En ze luistert het überhaupt. Ja. Dat vind ik ook grappig. Ja, vind ik leuk. Want het wist eigenlijk nooit waar het luisteren en waar wel. Nee. Er zitten wel echt trouwe fans bij. Ja. Die elke keer weer een witte van leuke aflevering of minder leuke aflevering. Maar die wil elke keer een witte dat ze luisteren. Vind ik leuk. Ja, mooi. Blue daar met terug in. Ja. Nou, omdat we natuurlijk feedback kregen en we maar net te lang op dingen teruggaan, omdat mensen daar geen baat bij hebben, blijkbaar. Korter en krachtiger. Juist. Maar dat voelen we zelf ook. Dus we gaan terug. Wat gaat het deze aflevering hoor? We gaan het haar over de toekomst. En om maar meteen met het door in huis te vallen, Harry. Ja. De toekomst had een concurrent van die, denk ik. Het verleden? Nee. Oh. AI. AI. Ja. Ja. Want doe wist kunstenaar. Doe maken schilderijen. Bist je ook bang dat je, stel dat zo ooit die inkomstenbron, die steady inkomstenbron worden. Ja. Gewoon dat hij van leven kist en alles. En dan komt AI en die zal even precies die schilderij naar meidje zonder moeite. En die verkeert het werd Rodin speel net meer verkocht wordt. Ben je daar bang voor?
Nee. Hoezo net? Omdat echte kunst had met mijn menselijkheid te maken. Okay. Tuurlijk, er is altijd wel een takje van AI. Dat is in zekere zin ook wel kunst, omdat het best een ding is. Maar bij meesten is het altijd wel een beetje trotacht, zeg maar. Dus je denkt, nee, hoe was bedoeld? En het is vaak een beetje een persoonlijke ervaring die erin werkt. Ja, maar doe kist Sint-Wurg, maar AI kist alles, bijvoorbeeld ChatGPT of zo, weet ik veel. Doe kist alles on een vreetje wat er was toen van diegene was. En die maakt het. Ja, klopt. Maar die AI, die gebruikt info wat op Google zit of zo. Of op internet bijvoorbeeld. Of wat hij creëert eigenlijk. Ja. En dat is vaak algemene besluitelijke ding. Dus Ja. als toen hem een woord jou bijvoorbeeld... ik zeg maar wat bloed. Sinaasappel maar een zonnebril op. Ja. En bloed. Ja. Een sinaasappel met een sinaasappel op. Dat doen we hem. Oké. Dan shot hij gewoon sinaasappel. Oranje. Dat is een oranje ding. Want dat Ja. hebben ze verteld. En een zonnebril. En dat is gewoon een bepaalde zonnebril, zeg maar. Dus we krijgen altijd een beetje hetzelfde plaatje, zeg maar. Ja. Maar als ik het maatje, dan is het misschien wel dat ik de skill van die sinaasappel op een bepaalde manier vorm jou wat langer. Ik had die omdat ik namelijk al mijn hele leven op een bepaalde manier dat zou tekenen, zeg maar. Ja. En omdat ik bijvoorbeeld zeg van, nou, ik vind dat deze sinaasappel net oranje is, maar hij is geel. Mhm. Hier is namelijk een beetje, hier is nog net riep of zo. En dat jet me dit kunstwerk, want dit kunstwerk vertelt namelijk iets hoe... Onrijp. Ja, dat is net kleer is voor het leven of zo, weet ik veel. Maar dat is die wel heel cool Dat voordorst. is wel heel diep in die. Dat is die wel heel cool voordorst. Als dat wel ready is, omdat die sinaasappel was, zeg maar. Ja. En die AI zal altijd gewoon een beetje zijn eigen, of juist net zijn eigen betekenis rondwaan, omdat meesten dat al bepaald had. Oké. En ik heb weer mijn eigen interpretatie bij iets. Mhm. Dus ik vind, ik heb weer een betekenis bij bijvoorbeeld het oranje. Ja. En doe haast weer een hele andere betekenis erbij. Ja. Dus dat hele schilderij wordt al je gebaseerd is heel erg persoonlijk naar vanuit mij. Dus ik ben de kunstenaar en doe kepers iets wat op basis van mijn associaties, op basis van wat ik ervan vind. Ja. En dat kerst mooi of net, of interessant of net vinden, zeg maar. En als dat een stijl haast als kunstenaar, dan komt dat terug. En dan haast dus, dat is dat interessant vies, omdat hoe dat eruit ziet. Beetje wat mensen gaan mij Nike of zo, of Van Gogh, of ja, maak het eigenlijk net zo voor je, want het is altijd wel een beetje iets herkenbaars en dat vies interessant. Mhm. Oké. Nou, dat. Dus doe best daar net bang voor. Nee. Oké. Hoe komt je bij dan? Nou, we gingen toe de toekomst en toen dacht ik, of nou ja, we gingen er gewoon om hoe de toekomst te gaan. Mhm. En toen dacht ik AI en toen dacht ik schilderijen. En want toen zie je nog steeds vaker al je plaatjes voorbij komen. Wat maakt is er AI? En als dat dan een beetje inzoomt en dus just even naar de details, dan klopt het al net meer. Maar ik denk wel dat AI steeds slimmer wordt. Beter het wel al je steeds echter wordt, zeg maar. Ja. Ik zou het wel snappen als je er bang voor bent. Ja, klopt. Maar het is, ja, ik weet net. Het is gewoon hetzelfde als luisters toen naar de muziek van Justin Bieber. Omdat toen dat geloerd en de tekst mooi viest. Of luisters toen naar Justin Bieber omdat Justin Bieber zelf dat had maken. Omdat je smuur het had maken. Ja. Ja. Dus ik kan wel nou een tekst crewen. En ik kan daar wel een proek op doen, zoals Justin Bieber. Of nou ja, eigenlijk gewoon het AI dat beeld maakt van een videoclip of zo. Ja. Dat zou ik eerder kiezen dan de andere optie. Maar dan klinkt het exact hetzelfde als hem. Maar hij had net zijn hand daaraan vastklampt, zeg maar. Hij had net in die studio staan. Hij had net daar zijn emotie of zo in verstopt. Ja. Dus dan haast toen misschien weer content, maar het viel dan hetzelfde. Want het is net, zeg maar dat. Dus mijn AI kan gewoon zeggen van, hoi Reni, hoe is het? Hier kan ik heel luid naar mijn luisteren en dan zei het bijvoorbeeld, hoi Reni, hoe is het? Maar als ik nooit zien die zegt, hoi Reni, hoe is het? Dan wist ik gewoon dat ik dat echt zie, zeg maar. Omdat het zo dom is. Ja. En een AI die moet wel echt bepalen van wat ga ik doen en wat vinden mensen leuk. Terwijl juist de kracht van het menselijke deel is dat het gewoon random is. Zeg maar. Ja.
Oké, ik denk dat we nog wel genoeg gaan houden. AI. Ja, door. Door. Oké, hoe zust je dan überhaupt in de toekomst voor die? Dat is wel een hele brede vraag, Reni. Maar ik wil wel even dat het reëel haast. Ja, oké. Hoe zoek ik mijn maar in wat voor gebied bedoel je dan? Nou, we beginnen eerst. Waar zou je graag bij willen letter? Of nou, letter tussen aanhalingstekens. Nederland. Ja. Of Amerika. Wat is dit nou? Wat? Ik bedoel gewoon in welk dorp. Oh, ja. Ik bedoel gewoon hier in de buurt. Blues lekker in het veen. Nee, ik denk het net. Ik denk wat ook en zo zin in. Oké, en waarom? Omdat ik dat veen als mijn broek zei ken. En daar ben ik wel klaar mee. Dat is dan juist chill. Ja, weet ik wel. Maar dan... Ja, weet ik niet. Dat is net echt mijn... Ik word juist nooit weer het kans bij. Nee? Nee. Maar vind ik dan blues ze hingen niet hetzelfde. Zeg Ja, maar. maar dat is gewoon vertrouwd. Dan kan je toch beter zeggen, ik ga eerst daar wijnen en dan, als het me net bevalt, dan ga ik terug. Misschien ken ik het wel net meer. Ja, maar wie kan wel, ik kan wel zeggen van, ik wil graag nou inkomensweg wijnen. Mhm. En dat ik er dan wel een keer klein mee binnen, dan wel wat. Ja, dat kan. Dan zie ik het geluk wel ergens anders. Mhm. Oké. Maar dan ga ik even aan die een vraag. Oké. Bist u bang voor de toekomst? Vind ik wel een aardig breed vraagje. Ja, klopt. Maar omdat ze nou correct zei is van ik wil graag je bloeien. Dus misschien ben je wel bang dat als je naar iets compleet oors gaat, of als je een hele horen wij inslaast, dat je dan net meer de controle haast. Dus dan ben ik best bang voor de toekomst als in... Ik vind het een hele confronterende vraag, Harry. Ja, maar ik bedoel gewoon van... Best bang dat je letter... Bijvoorbeeld, doe wel zangeres worden. Of Ja. dat zo wel is, zeg Ja. maar. En als je nou in de toekomst just, maar een glazen bal, voor die... Ja. En dat is die lukt. Of juist net. Maar ik weet, dan wil ik wel, want ik heb wel zo'n uitdacht, dan wil ik wel steeds, maar ik wil wel graag een keer weten. Als ik een bepaalde keuze maak met in het leven, dan wil ik wel een keer in die glazen bal zien en dan wil ik wel eens weten hoe het uiteindelijk kwam is. Maar dan wil ik net weten hoe ik daar kwam ben. Mhm. Want dat wil ik gewoon zelf uitvinden. Maar ik wil wel gewoon weten, als ik nou deze keuze maak, kom ik daar dan of net? Mhm. Ik wil wel gewoon even dat ik die twee knappen ha. En dat ik dan bij de ene even die knap indrukt ha. En dan komt er zo'n televisie. En daar wordt dan even op uit zo'n wat er gebeurt dat ik die keuze maakje. Oh, zo. En dan wordt er in die oren, als ik die knap indrukt ha, dan komt daar even te zien als ik die keuze maakje, wat er dan gebeurt. Mhm. Ken net, dat weet ik. Dat is onrealistisch. Maar ik denk dat er wel meer binnen die dat willen. Omdat de toekomst onvoorspelbaar is. Want we weten nooit hoe het komt. Mhm. Ik weet niet eens dat er een toekomst van mij is. Oh, Ik ben heel dat diep. werd heel donker nou in één keer. Ja, maar ja, we wisten het net. Maar ja, dat is weer. Dus ik vind het een beetje... Ik vind eigenlijk de toekomst gewoon een beetje moeilijk. Want toen kies wel geen dromen. En toen kies wel wollen. Van alles wollen. Maar toen was het gewoon dwan. En dan just wel westkomst. Mhm. Misschien is even een stip aan de horizon wel fijn om te hebben. Maar ik vind het wel lastig om te zeggen van... ik ben bang voor de toekomst, ja of nee. Nee, oké. Maar ja, ik bedoel meer in een beetje de trend van... Of denk ik nou te jip. Nee, ik vind het wel best, maar... Dus oké, laten we eens gewoon teruggaan. 4 terug. Wat wie is toen onderaan? Hoe oud was ik toen? Ik ben nog trainen van Jongetje? 18. Oh, 18. Ja. Toen wie is 18. Ja. Toen heb ik mijn rijbewijs gekregen. Ja, maar 4 wil ik dus depressief. Ja, Dus precies. toen zei Nou, oké, ik weet dat daar weet ik net op iets. Nee. Maar dat is wel grappig dat dat nou Oké. zo uitkomt. Ja, 4 wil hier ik net dacht dat ik je goed zitten zo. Nee, precies. Dus wat ik bedoelde is... Überhaupt nergens eigenlijk. Nee, oké, maar wat ik dus bedoel van de toekomst. 4 wie is toen een ding op dit moment? Omdat dan had ze waarschijnlijk wel een keer de vraag gekregen... hoe was toen op 4 wie erbij zitten? Ja, bijvoorbeeld. Yes is. Ja. Hier is het, zeg maar. Dat ik net dacht. En nee, 4 wil in koek die aan het is. nee, maar
ik bedoel, ik wil een beetje van... Wat benimst dan in die tijd? Ik hoop dat ik dit doe, ik hoop dat ik dit doe. Doe hoop ze altijd van, ik krijg wat een grote ding, zeg maar. Ik denk dat ik vierwieling wel hoopte dat ik nou inmiddels een bekende zangeres wezen zou. Ja? Maar ja, dat is eigenlijk een beetje mijn eigen skill. Want ik ga net echt mezelf een kop onder de konjoen ervoor. Nee. Als ik dat ding niet, dan wie ik misschien wel west. Ik ga sowieso, dat ben ik echt van die ding. Soms denk ik wel eens, oké, had ik nou, stel bijvoorbeeld mijn Spartan of zo, ja. Had ik nou gewoon, 2 oorlog of zo, ben ik begonnen met Spartan. Ja. Net als Jim. Nee, want dat had ik net trots het. Oh. Maar dan denk ik altijd, oké, had ik toen dus gewoon begonnen weer en ik weer teruggang, dan hiek ik mezelf nou echt wel even in de spiegel zo dat ik dacht, hey, dit is goed in. Maar dat had ik net niet. Mijn discipline is dat onder de grond. Ja. Dus dat ben gewoon een ding. Als ik iets wil, dan maak ik het nou dwan. Maar ik doe het net. Dus dat is dom. Hak mezelf mee. Ja. Maar dat ben gewoon... Als ik 4 wielen zijn hier, ik wil 4 weer een zangeres werden. Ja, waarom had ze dan een ding? Wat is dat voor doms? Ja, maar ik vind het wel grappig. Want zo, ik als luisteraar, die nou aan het luisteren is... Ik ben nog heel gericht op die aan het praten. Stel je voor, iemand stelt je de vraag, ja? Wees je die zelf 4-4? Hij waarschijnlijk op squalen wel eens een keer had. En dan vul je gewoon een ding in, wat eigenlijk best wel random is, achteraf. Maar het ben altijd wel een beetje van het vage, grote ding was gewoon worst. Omdat dat dan zo 4 het. Ja. Maar als dan nou teruggaat, bijvoorbeeld ik ben nou 24. Nou ja, laten we zeggen 24, dus 4 wiel in, wie 2020. Ja. En in 2020, toen zit ik nog op het mbo. En toen hier iemand me zei van, wat was er 4 in? Of wat was er 4 dan? En toen zei ik, dan ben ik waarschijnlijk nog op het hbo. Hopelijk ben ik dan afgestudeerd. En hopelijk had ik dan een beetje wat met mijn bedrijf, zeg maar. Dat ik dat... En dat wat... Maar is dit echt wie gebeurt of betekent het nou? Nee, echt. Oké. En dan hoop ik dat ik dat... dat mijn bedrijf, dat ik een beetje wat schilderijen verkeep. En dat er wat animo voor is. En dat ik wat opdrachtjes kreeg. En ik hoop dat ik misschien al een beetje... een baan heb of zo. Dat ik al een beetje richting een baan heb. Dat ik wat het echte leven begin, zeg maar. En voor de rest, dat wie altijd een beetje. Dat wie een beetje het ding. En nou ben ik er, zeg maar. Dus nou kan ik eigenlijk terugblikken op dat moment dat ik dat voorspelde. Ja. En... Ben je tevreden? Nee. Oh. Ik ben zakken. Oh, ja. Ja, ratskwalen. Ja, oké, maar... Maar dus, ik ben net slagen, zeg maar. Terwijl in die tijd gangster wel eigenlijk een beetje van dat komt me goed. Ja. Maar is dus net lukt. Domme reden, maar goed, dat en het daar. Dan mijn bedrijf. Nou, op zich, ik ga die opdracht inboeten past. In die 4-4 ga ik die hellen. Ja. Gaan we die complete mjorren dienen. Bedankt Jar om dat helemaal hoe de kop te smitten. Ja. Maar goed, ik had wat dingen. En ik had al je schilderijen verkocht. Ja. Ik ben nog geen mega ding, maar mijn naam is wel in die 4 wat ik eigenlijk in die tijd bedacht had. Weet iedereen nou de naam Raksma? Ja. Ik ben in verschillende podcasts gekomen. Ja. Van Mama Man de podcast, Stijn Toby en Jeppe show, Koffietijd voor Mannen. Haar kan je mijn schilderijen naar thuis stuurt. Daar is mijn naam ik ben niet zijn. Ik ben op het Neeswest. Ik ben in de krant hakstingen meerdere keren. Dus eigenlijk ga ik best wel volle ding in die 4 die ik woe, ben wel lukt, zeg maar. Ja. Net vanzelf natuurlijk, maar goed. Best wel volle verloren. Maar toch, omdat het nou je zist, hier is op dat moment als het vertelst, als het voorspelst, heeft er altijd een beetje een gevoel bij van dat in hele leven een contrast is. Heel hoors. Ja. Terwijl eigenlijk, als ik eerlijk ben, je dan het heel veel verloren. Die ding ben wel gebeurd, maar er is niks verloren, nee. zeg maar. Ik weet niet hoe je dat hast. Ja, ik rek net het gevoel als er echt iets verloren. Maar ik had denk ik toen nooit echt een idee gehad van dit wil ik. Ja, ik wil altijd zangeres worden. Maar dat had ik al jezelf in de hand. En dat had ik net dienen en dat is dom. Maar ja, ik had nou nooit echt het idee gehad van dit wil ik of dit wil ik of dit wil ik. Ik ging gewoon een opleiding aan. Ik had überhaupt nooit op een middelbare school. Dan moest op een gegeven moment een richting kiezen. Of een middelbaar of een mbo-opleiding of zo. Ja, weet ik veel. Gon er een keer, zwaar je er een keer voor dat hij wat meer informatie krijgt. Ja. En dat is een keer echt mij in de kist, mij
of dat er, ja, ik weet net hoe dat gaat, Sint-Wurg. Maar dat is wat meer informatie krijgt over wat een baan daadwerkelijk inhoudt. Mhm. Want bijvoorbeeld als het advocaat bent, ja, het is leuk om in de rechtszaal te zitten. Jezus. Het is leuk om in de rechtszaal te... Ja, praten gaat super. Het is leuk om in de rechtszaal te zitten en iemand te verdedigen. Ja. Maar dat is net alles wat een advocaat is. Maar dat is just alleen maar. Ja, precies. En ik hier wel wild dat er toen ik een mbo-opleiding kiezen moest, dat er volle meer dingen wie van mij om erachter te komen wat een bepaalde baan inhoudt en wat ik dan dwam had. Ja. Want nou ja, ik ga een werk- en leeropleiding in en ik ga 2 keer een opleiding die ik net aanmaken ga. Ja. Maar dat wie alles wie net wat ik, ja, die werk- en leeropleiding wie wil wat ik boe. Want daar heb ik nog steeds mee aan het werk. Maar dat wie gewoon mooi meegenomen, omdat ik dat toch aan het werk wie. Ja. Maar die rest, dat wie al in de zorg en daar hak blijkbaar helemaal niks mee. Maar dat ben ik gewoon van uitgang, want ik ben een vrouw en dus mij zit ik in de zorg en iedereen om je heen een zware ding doen. En ik hier er niks mee, maar ik dacht ja, ik doe het wel gewoon meest voor de hand liggend. Ja. Maar dat wie helemaal net wat ik boe. Maar want ik weet nog steeds net wat ik boe. Ja, ik wil gewoon slapend rijk worden, maar ja, dat wil iedereen wel. Ja. Ja. Dus ik ga nooit echt een... Als zegt even die bankrekening vertelt nou, dan kan meestal dat misschien... Ik zet wel even een openbare tikkie op op het Instagram-account. Ja, precies. Nee, maar ik ga nooit echt een ja, alleen omdat ik zangeres wilde worden, maar dat ga ik nog wel 40 keer zijn. Ja. En Maar, dat is het net worden. Dat nota dan net. Maar misschien ben ik daar ook wel te pessimistisch in dat ik mezelf net goed genoeg vind. Terwijl iedereen wel tegen me zei van, oh, doe ik eens mooi jongen. Maar dat leeuw ik dan net. Dus het is, misschien leidt het ook ergens... Nou, het leidt sowieso bij mezelf. Ik ben mezelf de hele tijd aan het sim praten, ik trouw. Ik kan lekker goed een podcast met mezelf beginnen. Harry, doei. Ik ga alleen het trouw. Even zien. Ja, ik denk, zit maar niks. Ik ben echt aan het ratelen nou. Maar oké, zo, ik pak het wel weer op. Oké. De toekomst, interessant. Maar wat me dus eigenlijk opvalt is, als je aan de toekomst denkt, waarom denkt iedereen dan altijd een heel groot contrast wezen met nou? Ja. Waarom is dat zo? Denk daar maar zo nee. Bist dan net op dit moment gelukkig of was meer? Ik denk dat dat iets is van altijd blijven dromen of zo. Ja, oké, maar waarom? Het maakt meer dus altijd. Of Ja. beter. Een contrast. Het maakt altijd een dikke... Het maakt net maar een... Want in realiteit gaat het eigenlijk in een soort van hele stabiele lijn. Gaat het zo omhoog. Ja. Als een soort van... Of doe maar alleen een berg. keer erop rijden of zo. Ja. Alleen het is net zo dat... Dat scenario, dat is dan bijvoorbeeld zei van... Als nooit 10 miljoen euro zou schrijven, wat zou je dan doen? Als je dan haast natuurlijk dat het net meer in een steady lijn gaat, maar dan is het in één keer een cliff. Dan is het in één keer bam. Dus dan haast echt dat gevoel van holy moly, ik had gewoon 10 miljoen euro op de bank. En als dat dan haast... Ja, maar wat denkst du? Denkst du dat dat is omdat mensen net gelukkig binnen? Nou, ik denk wel, als je altijd een beetje een soort van beeld haast van wat daar zeg maar in die toekomst zit, daar zit iets en dat was toe. En doe denkt dus eigenlijk op dat moment vaak, want ik bedoel 4 minuten later ben je weer 14, maar doe denkt dan wel van als ik dat had in die toekomst, dat ik dan om je leven zo uitshot, dan is het zeg maar, oh jongen, dan is het echt super. Ja, maar ik denk ergens ook wel dat het gewoon altijd wel iets hamaast om naar u te zien. Want ozen is het leven toch vet saai. Nou ja, dat weet ik dus net. Want Maar even eerlijk, hoeveel mensen hast u de vraag gesteld, hoe je die zelf of 4 en nou net in. En hoe vaak hast u het antwoord krijgen? Gewoon hoe ik nou ben en dan gewoon steady terug in, want dat is wel prima. ja, precies mijn punt. Ja, maar du hast nog nooit in die vraag gesteld, dus hoe is het hoe het mensen denken? Ja, wel, ik ga ze wel die vraag gesteld. Oké, wanneer dan? Vaak nou. Oké, en toen het in je west, die zei, ik vind het wel prima zo. Nee, er wie wel altijd een contrast. Oké. Ik hoop dan dat ik dit ha. Ik hoop dan dat ik dit bedrijf heb. Ik hoop dan dat ik op mezelf wijn. Oké. Dus er zijn altijd wel contrasten, zeg maar. Terwijl, Nou, wat was toen dan? Hoe is je studie zelf of 4 van nou? gewoon hetzelfde als nou. Ja? Gewoon je weer.
Gewoon seizoen 14 of zo. Ja, in mijn eentje inmiddels, want Ja. er was er helemaal geen zin meer in. Nee. Ik zit hier gewoon nog steeds. Ik eet hier, ik sliep hier. Ja, zo moet ik meestal naar de radio opnemen, hè? Ja, nee, dus let maar even. Maar, Nog steeds vrijwillig. ja, vet zielig. Ik kreeg helemaal niks. Steeds dezelfde kleding, een stjonk op een gegeven moment. Een poep. Ugh. Oh, Maar oké, ik had even een leuk idee om het mij aan te sluiten. maar doe maar eens even. Ik wil ook nog wel even de vraag stellen. Hoe zust u die zelf? Hoe vier je weer? En nou even een serieus antwoord. Ja, maar dat wie dus, daar had ik nog iets bij onsluitend. Oké. Stel, wie maakt je deze podcast een seizoen 2? Altijd in op zitten wachten. Of We net? zijn nou even van je informatie. We zijn nou op de helft van uw eerste seizoen. Ja. Ik dacht, hoe grappig is het als we in het tweede seizoen op de helft of misschien op het einde, of maak het niet zo uit, dat we weer een toekomstaflevering meidje. Ja. En dat is dan waarschijnlijk echt gewoon een jaar hier of zo. Dat wordt het nog wel even, want dat geven we nou eerst nog net aan. Want wie maakt er nog wel even, dus het zal sowieso pas volgend jaar wezen. Ja. Hoe grappig is het als we dan die 5e aflevering, dat we dan terugblikken op hoe we dat nou aan je vertellen, beide, Ja. hoe we uzelf gewoon jaar hier sjoggen. Want dan is het net zo groot jump, dus dan Nee. hoef ik net zo groot denken, want dat kan het zo gebeuren. Ja, dat kan wel, maar Oh. was dat? Jawel. Oké. En dan kom ik nog een vergelijkje met hoe is het dan uiteindelijk echt gang? Ja, en dan geven we even dat clipje van ons beiden, nou even dat yes-stand is maar eerst terug, wat Ja. we dan sissen. Oké. En dan gaan we vertellen wat er nou gebeurd is. Oké, dus we doen nou even is het een jelly verder? Ja. Oké, nou. Hoe sjost hij zelf? Een jelly hier zit ik mezelf waarschijnlijk nog steeds bij dezelfde baan die ik nou heb, want daar zit ik op dit moment prima. Mhm. Ik haat daar naar mijn zin. Ik denk dat ik echt wel even weer op vakantie geweest ben. Misschien ben ik dan wel weer alleen nog op vakantie geweest. Ja, Liek het me wel vet. Ja. Om dan gewoon weer alleen nog op vakantie geweest te wezen. Ja. Dan is het mei of zo. Mhm. En nou, ik kon, ja, misschien wil ik dan ook wel even een optreden die hebben om te zongen. Mhm. En Was ik een bepaalde hobby of zo proberen? ik wil mezelf in uitdagen. Oké. Ik wil dat ik dan, Ja. ik zit even te bedenken wat ik dan. Ik was altijd al woest proberen. Een skill. Nee, ik wou ook zeggen dat ik dan dus wel een jaar lang naar de sportschool geweest ben. En dan wil ik zien dat ik dan dus wel die discipline ga. Oké. Dus als eigenlijk in dat jaar hier iets van sporten herstel pakt. Ja, Oké. maar valt wandelen er ook onder? Nee. Oké, dus ik mag echt naar de sportschool daar. Nou ja. Ja, of dus. Maar gewoon iets van sporten. Zeg maar als ik echt uitkessel is, was dan die hast. Oké. Dan wil ik echt een before- en afterfoto van je lichaam. Grapke. Nee, oké, dan ga ik dus zo'n jelly hier. Oké, we door even helemaal. Een jelly hier. Had ik waarschijnlijk nog steeds dezelfde maand als nou, want daar zit ik op dit moment prima. Mhm. Maar er wil iets heel raars gebeuren dat ik daar dan net mee werk. Oké. Ik wil dan graag... Hopen dat dat gebeurt. Vertel. ik wil dan graag weer alleen nog op vakantie geweest wezen. Is misschien wel een kort tijdsbestek voor een jaar hier. Maar dat lijkt me wel leuk om dat weer dingen te hebben. En dan wil ik graag een jaar hier lang iets van sportdingen hebben. Oké. En dan wil ik zien dat ik dan wel die discipline heb. Want dat had ik dus blijkbaar net. Ik heb geen discipline, maar dan wil ik mezelf even uitdagen. Om dan dus wel die discipline te doen. Oké. Doe? Nou, ik ga morgen naar Utrecht aan. Daar breng ik mijn schilderijen in. En er gaat iemand dat ophangen in het Hilton Hotel. Vet. En die worden er exposeerd, zeg maar. Mhm. Dus ik hoop dat bij die tijd dat iets van uitpakt had of zo. Dat ik dat vaker ken doen. Jongen, doe was toen jelly en het is met tiert om je te zetten. En dat mijn kunst in zekere zin wat meer in de aandacht zit. Dat ik daar wat meer video's hoe ga maken en wat meer uitleg ga dienen. Dat ik wat meer nieuwe dingen ga maken. Dat ik wat meer opdrachten ga krijgen, wat grafische opdrachten. Dat ik echt wat meer op mezelf ding aan het waan ben. Maar dat ik wel daarnaast nog een baan ga krijgen.
Oké. Want ik ben volgend jaar waarschijnlijk afgestudeerd. Als we dit dan weer opnieuw herpakken. Hoe jij hier? Ja, want in februari begin ik. In februari begint mijn nieuwe studieproces. Mijn afstudeerproces. En dat gaat tot juli. En daarna in die tijd is... doe haast maar een lied kwallen hier. Ja. Oh, ik dacht dan was dat hele fucking hier weer een eindbaan. Nee, jong. Oh, dat valt om mij. Dus ik hoop dat ik dan slagger ben. Ja. Ik hoop dat ik dan weer iets verder ben kan met mijn kunst, is me. Ja. Laat ik zeggen... dat ik nou iets van 2000 volgers... Nou, dat is wel volle. 1000 volgers heb met mijn Instagram-account. Ja, Harry Roksma. en misschien dat Rembrandt van Rijn die herkent als of zo. Die is al lang daar. Oh. Maar, en ik hoop dat we bij die tijd... bij Omroep Friesland te gast ben West... om onze podcast te promoten. Wink, wink. Oké. nou lijst de lat wel heel hoog. Ja. Maar het komt er eigenlijk gewoon op Del. Ik hoop dat ik werk ga in die tijd. Ja. Daar komt het op Del. Oké. Dus ja. Toekomstig Harry, als dit nou een keer bepraten met Reni, dan ik hoop van die dat werk haast. Dan is echt een sukkel. Ja. Nou, super. Oké. Nou. Ben benieuwd. Ik kijk. Ja. Time travel. Ik had er al zin in. Ja. Ik schreef me nou nog even als varskwallen. Ja, dat is wel. Per direct. Ja. Oké. Ik vond het een leuke aflevering. Ik kijk. Ik hoop dat je hem thuis echt leuk vond. Of nou ja, wij je met echt maar luisteren. Thuis of in de auto of in de bus. Harry, ik zie die volgende week weer? Ja. Van je aflevering. Wie volgende week weer een gast? Yeah. Oh, zin in. Je wist het waar? Nou, ik ken wel, want ze weten het dan in het water is. Nee. Oké. Mystery guest. Mystery guest. Maar verwacht je net te volgen, want je kent hem net. Nee. Boeien. Nou, nee, dat is het vanzelf. Ja. Oké, nee. Harry? Ja. Was me waar genoegen? Volgende week dus mijn gast. Ja. En we proberen in aflevering zo'n dat er beeld bij komt. Ja. En dat is dus Kashin, als we aan het praten binnen. Ja. Dat proberen we krijg al, maar Reni had galerij weer vol. En toen moesten we dat verwijderen. Dus haar schuld eigenlijk. Nee. Nou, dat is niet de schuld, ja. Nou, leuk. Bedankt voor het kijken en het luisteren. En tot volgende week. Tot morgen. Dit maakt net al in het Nederlands. Oh nee, tot volgende week. Doei. Hoi. Later.